Lex Brouwenberg. Hoi, hallo. Hoi, het regent. Ja. Dat is zo zacht en dan moet je eigenlijk hier even schuilen. Moet ik dat heen? Tuurlijk, dat kan. Oh, nou we toch heen zien. Ja. Dus sticht naar plaats willen nemen op de goede stoel, waar we eens even samen, Hè? ja, Ja, prima. samen poten. Ja, hier. Geen enkel probleem. Gooi, vertel eens wat over jezelf. Wie oud, ben je getrouwd, heb je kinderen? Ja, ik ben getrouwd. Ik heb 2 kinderen. Een dochter van 14, Jip, en een zoon van 11, Tijn. Ik ben 48 zelf. Mijn vrouw is 47. En Monique. Ja, wat meer over mezelf. Gewoon sinds 4 jaar op deze nieuwe plek. Met heel veel plezier. Want ja, dat is zo wel aardig dat ik die schoen naar de Oetzig is daar. Maar hoe was je eerst dan gewoond? In het midden, bovenop, wie weet dat nu niet. In de Teuvelt? Ja, Middelreuvelt hoort dat, ja. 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 En nou hier vlak bij het spoor eigenlijk, hè? Ja. Ja, Hey, wie zit het met dat station in Grubbevoort wat er zou moeten komen? dat komt toch. In 2020 heb ik vorige week in Horst bij de gemeente gezien, er loopt een eerste trein in. Maar Ja. daar zien ze nog even. Stopt er niet? Even bezig. Ja, er stopt er niet. Waar Grubbevoort, daar komt het perron. Komt het station, maar wat komt is nog niet zeker. Hey, dat is een prachtig zwembad. Ja, heb ik gekregen van de burgerboeren. Dat loopt er al. Ja, loogt er al, joh. Zoveel spijt ik niet, dat durf ik niet aan. Ja. Nee, dat bad is al 50 jaar oud. Ja. En dat was volgens mij zelfs het eerste in Grubbevoort. Het eerste zwembad? Dat volgens mij het eerste, tenminste dat zegt, mijn buurvrouw zei dat altijd, Ja. die waar ik het van gekocht heb. Ja. Ja. Wel allemaal water erin, hè? Grondwater, Grondwater. grondwater. Dat is zo kloorwater, hè. Ja. Daar kan ik zelfs chloor bij doen, dus dat blijft kraken. Hè? Is dat ook verwarmd? Nee. Nee. Dus dan moeten we nou ineens aan springen. Ik kan ze juist doen, maar het is wel koud. Hey, Roy, beroepsmatig, wat thuis die voor die professie? Ik werk bij de arbeidsinspectie. En daar ben ik sinds 6 jaar ben ik door teamleider geworden van een team van arbeidsinspecteurs. En hoe bestond dan die werkzaamheden? Nou, mijn werkzaamheden, ja, goeie vraag. Dat is elke minuut anders. Ja. Nee, goed, er zijn 16 inspecteurs die in mijn team zitten. Ja. En die gaan de baan op. Die doen dat preventief, maar ook reactief, hoe we dat noemen. Dus klachten, ongevallen, maar ook gewoon onaangekondigde inspecties. Ja, en die zien er iets of die vinden er iets van. En dan komen rapporten uit en brieven uit. Dus correspondentie, en daar ben ik dan verantwoordelijk voor de correspondentie, maar ook voor de inhoud ervan. Best eigenlijk, dus als ik het goed heb, ambtenaar. Ik ben ambtenaar, fulltime. Ja. Ja. Heb je dat werk altijd gedaan? Nee, ik heb heel lang bij OC in Venlo gewerkt. Van vader op zoon, zo wie dat vroeger ging. Dus mijn vader werkte daar, ik ging er ook naartoe. En daarna, wie ik het door eigenlijk min of meer al gezien heb, ben ik gaan zwerven. Van alles gedaan, met mijn schoenen elders gewerkt op Champignonkwekerij. Hartstikke leuk werk trouwens. Daarna op de veiling gewerkt, tegen Overvast, die ook wel bekend. En vandoor ben ik teruggegaan naar OC. En dan heb ik toen nog 13 jaar in de assemblage gezeten en bij opleidingen gezeten. En toen ben ik een studie begonnen, mijn HBO-studie, dus ik heb zoals HBO, ja, MBO ook gedaan. En toen kwam in mijn derde jaar dat ik de studie deed, kwam deze vacature in de krant, of kwam de vacature in de krant voor arbeidsinspecteur. En ik heb altijd wel iets met arbeidsomstandigheden gehad en dat kwam ook door de grote werkgever OC. Waar het goed geregeld was, dat moet ik er best bij zijn. En toen heb ik ben ik in de pen geklommen. Ben ik gaan schrijven en toen ben ik als arbeidsinspecteur in Remund terechtgekomen. En we zien recentelijk naar kantoor Eindhoven gegaan. Ik heb nu rayon in het zuiden van Noord-Brabant. Ja. Daar ben ik nu sinds 6 jaar teamleider. Ja. Oké. Dat is heel wat anders dan op de veiling werken. Zeker weten, dat is ontzettend interessant. Ook af en toe heel erg lastig. We zien veel, we maken veel mee. En de maatschappij is niet meer zo van de regels en dat is deels terecht. Oh, daar wil ik toch wel even wat voor. Die zegt de maatschappij is niet meer zozeer van de regels. De burger. De burger. Maar ik moet net zeggen, de overheid, die is wel. Die is wel. Ja, dat is ook de tegenstelling. En de burger voelt zich natuurlijk ook wel betutteld. En daar heeft de burger van een heel goed deel ook wel gelegen. Maar ja, laat ze het los, dan, dat hebben we ervaren binnen ons club, dan is de organisatie weer te zoeken. Hey Roy, heel even terug, ben je getrouwd met Monique, de Ja. zussen. Hoe is dat je Monique leren kennen? Vertel eens. Waar heb ik Monique? Op de kermis in Horst. Ja. Ik kwam uit militaire dienst. Was dat de vroege kermis of de late? De meikermis. Meikermis, ja.
ik was een dag uit militaire dienst en toen zei een kameraad van mij, zullen we morgenavond, en dan hebben we nog altijd discussie over wat, nou 7 of 8 mei, ik zeg 7 mei. En dan woensdagavond waren het in Horst, bij Modern, bestaat geloof ik ook niet meer. Ja. En daar leerde een kameraad van mij me niet kennen en ik ging daar mee aan de haal, zou ik maar zeggen. Ja, En daar is het bij gebleven. daar is het gewoon bij gebleven. Daar is het bij gebleven, ja. Hey, Roy, hobby's had je die ook? Ja, eigenlijk hoofdzakelijk nog 3. Ik speel darts op dinsdagavond. Maar heen in Koppenvorst? Ja, bij deze Stammy. Een hele gezellige dagclub, een hele leuke actieve leven. Ja. Maar het is natuurlijk ook gewoon al die jaren en dagen, want ik doe het al 28 jaar. En dan noemt het gewoon zo voor mij geworden, want we drinken wel eens een glas Garanja bij dag. Ja, ja. Dus dat, de gezelligheid staat er ook in voorop. Ten tweede doe ik nog bij de Hoekskak ook nog een en ander. Althans, in de zin van een paar keer per jaar op paard, maar wel een beetje passiever. En ik speel door trompet, althans, ik vind zelf dat ik trompet speel. En het derde wat ik doe is in het bestuur, althans tot 1 januari nog, van Groen Koppenvorst. En daar is het onderdeel? Het Sinter-Maarten en Sinterklaascomité. Oh, oké. Dus ik ga wat meer, maar omdat ik aan januari ga stoppen, zien een aantal activiteiten van mij gewoon naar anderen. En ik doe het wel nog voor Groen Koppenvorst, maar dan in commissieverband. Toen ik het Sinterklaas en Sinter-Maarten. Oké. Ja, het is natuurlijk wel logisch, hè, dat een ambtenaar daar moet ik niet te veel om zich heen hebben. Hè? Ja, dan moet je vandaag al heel zwaar en veel nadenken. Hè. Ja. Dus ja, s'avonds moet hij bijkomen. Hè. Dan moeten die hersenen die moeten weer gelaaien weer. Dus als je dat s'avonds ook nog allemaal opbroekt, ja, dan gaat het ten koste van de kwaliteit van die baan. Dat is wel, maar ondanks dat je als hobby onder andere het dachten hebt, Ja. ben je toch nooit eigenlijk doorgebroken in die tak van sport? Nee, ik heb wel ooit een keer tegen Van Barneveld mogen gooien. Maar we hebben ooit op het allereerste Overgevorst hebben we de heen Stammeneke gehad. Ja. Toen ook nog best wel veel bekies getrokken, want hij was toen net wereldkampioen bij de andere bondes waar hij nou in zit. En toen kwamen de bij ons darten in een toernooi. Maar we hadden net van tevoren, voordat hij wereldkampioen was, hebben we gecontracteerd. En ooit heb ik wel eens een keer wat tegen hem gegooid, maar dat was niet succesvol. Is dat geen gevaarlijke sport, dat pilkjeswerpen? Nee, als je een beetje oplet niet. Je kan wel eens een bouncer hebben, zoals dat heet, en dan viel hij van het bord terug. Ja, en die kan ik wel eens raken. Ja. Maar voor de rest, Arbeidsinspectie hoeft niet ingeschakeld te worden. in dat geval absoluut niet ingeschakeld. Ja. Ja. Hoi, je is altijd op Vos gewoond. Ja, geboren, getogen en ik vond er nooit meer weg. Dat kan ik Want wie kan zich op Vos in een paar zinnen samenvatten als een dorp waarin heel veel activiteiten, heel veel evenementen plaatsvinden. Waar een hele grote groep vrijwilligers zich ook achter zet. En dan refereer ik natuurlijk aan die organisatie Groen Koppenvorst. Waar ik geloof van 120, 124 vrijwilligers aan verbonden zijn. Maar buiten Groen Koppenvorst wordt er ook ontzettend veel gedaan. Er is veel te sporten. Het leed aan de Maas, dat vind ik al een prachtig voordeel voor een dorp als ze aan het water leest. In de toekomst gaan ze er misschien hopelijk door de grondwinning ook wat mee doen. Dat ze er wat meer toeristische dingen kan je tegen het zwembad toe gooien. Ja, eigenlijk wel. Maar ja, ik denk dat dit water schoner is dan storende Maas. Ja. Maar er gebeurt veel in Koppenvorst. En gelukkig zien er ook heel veel mensen erg actief in. En dat is erg leuk om te zien. En de bus 2 keer verwoest, of eigenlijk eindelijk verwoest van Middelheuvel heen naartoe. Nou woont ze een beetje aan de rand van de deur, maar wel vlak bij het spoor. Hè? Ja, dat was in eerste instantie ook wel een zorgpunt. Dat moet ik best wel zo stellen. Althans van mijn vrouw meer dan van mij. Ja. De huur is altijd de wens eraan. Hè? En dat klopt ook. Na een week of 2 dan huur ze de trein, huur ze absoluut niet meer. Goed, dat is een risico. Ze neemt zo'n bevel dat ik nou, ons bevel het prima, we hebben er absoluut geen last van. Ja, af en toe komt er nog zo'n dikke goederentrein langs en dan wil wel eens een vaas op de tafel trillen, maar dat is echt maar heel laat. Maar dan weet ze dat dat een trein is. Dan weet ze dat komt een trein nemen, ja, dat neemt. Dat kap ze erbij en moest ze dan daarna ook niet weer verzeuren. Ja, dat is waar, Ja. En waar je de gekke mondingsvereniging, de plaghouders, dit is ook een keer prins geweest in Koppenvorst, hè? Ja, al 10 jaar geleden alweer, 2004. Klopt. Ik herinner me nog een stuk in de krant ergens en dat beschreef iets van de Prince of Darkness of zo. The Prince of Darkness? Ja, verschrikkelijk.
met mijn uitkomen, dat was op 1 januari, dat was toen nog nooit voorgekomen. Ja. Dus op nieuwjaarsdag. En toen ben ik uitgekomen in de Zwaan. Maar dan viel er 2 keer toe het leeg uit. Dus dat waren Misschien hebben ze de echte prins toen wel achter de coulissen gedoe en dicht naar voren toe geschoven. Dat zou je kennen, misschien was ik wel 2 derde, 4e keus, weet ik niet. Ja, het zal toch wel niet Roy. Hey, en ik weet, want ik kan me nog herinneren dat ik prins was. Ik was gek op, volgens mij, Zaanse mayonaise, of nee? Ja, dat klopt ja. Die ligt nog steeds in de koelkast. Ja? Ja. Ik zal niet zeggen dat ik goed een afnemer ben van dat type en soort mayonaise, maar ik eet er toch wel redelijk veel van het mij, ja. Honderden tubes heb ik gekregen toen met de prinsenreceptie. Zo'n lange tubes. Ja, dat klopt. Ja. En die is allemaal volgedouwd met verf en met yoghurt en met van alles en nog wat. Dan ga je mayonaise. En, nee, ga de mayonaise. En toen hebben ze het geld in gedaan. Ja. En ik wist dat natuurlijk niet. Dan heb ik 3 weken later heb ik die tubes leeg gemaakt. Nou, dan kwam ik toch in een troep uit. Ja. Ik stond bijna te kokken als naar de wasbak. Die vrouw zei, doe tegen het maar. Ik doe het niet meer. Nou ja, goed. Hey, wat is een leuke en Grubbevorst wonen? Ja, ik vind het dorp zelf vind ik prachtig. Ja. Als je kijkt naar de kern van Grubbevorst, dus het plein waar Klevers onder andere leed, de Oosterse Zwaan, de Witte Dame, met het kiosk, alles rondom hen. Ja, dat is het Zenuwcentrum. Het zenuwcentrum, Ja, het epische centrum van het dorp. En daar kunnen ook alle verkeer komt er bijeen, alle heu komt er bijeen. Maar er is gewoon heel veel op te doen, precies op dat punt. We worden altijd gekozen voor een evenement. Ja. Dus alles concentreert zich op dat punt. Ja. Dat is gewoon een prachtig plein. Ja. En dat is het mooie. Er is veel te doen, dat zei ik net al, heel veel activiteit. Er wordt zich nooit te vervelen in Grubbevorst, dat is echt zuur. En als je wilt, kan ze nog aan mij werken. En het gebeurt allemaal op die plek en die is prachtig. Nou, ik ben in het verleden vrij actief geweest, zei ze net al, in de Grubbevorster gemeenschap. Nou, woon Grubbevorst nog op een paar plekken. Maar waarom stoort ze dat eigenlijk nou zo'n beetje ergens gewoon? Ja, daar heb ik ook lang over moeten nadenken. Want die stichting is ontstaan door een fusie uit drie Grubbevorster stichtingen. En ik heb dat ook wel een beetje in mijn hart en ziel en verbonden destijds met de oprichting. Maar die bestaat nu 4 jaar. Welke 3 stichtingen waren dat dan? Dat was Stichting Paal en de Maas, die de biljarttoernooien organiseerde. Dat was Stichting Grubbevorst Promotion, die uiteraard de deur promoten. En Stichting Aspergedorp Grubbevorst. En die zien toen uiteindelijk toch na 2 jaar van voorbereiding en gesprekken van zou je dat goed gaan, zou je dat niet goed gaan, zijn die samengegaan. En toen ben ik in het eerste bestuur ingestapt, nou iets zo lang geleden is dat ook nog niet, 2011. Maar ik ben hier ook 4 jaar geleden komen wonen en ik ben het een en ander aan het laten liggen. Ik moet nog heel veel verven, schilderen, teksten, ik moet de badkamer nog gaan verbouwen. Ik ben nu met een tuin bezig, daar leeft godzijdank net niet grazen. Ja, en dan heeft ze toch veel vrije oren die ze stopt in het vrijwilligerswerk, die kan ze ook heen stoppen. En ja, ik heb die keuze gemaakt van ik wil nou de komende jaren dit doen. En dan ook Roy, zit het in de echt van Roy Huus om dich sterk te maken voor een dorp? Ja, misschien, ja, correct, zo heb ik nog nooit gekeken. Ja, misschien is dat wel zo. Ik heb er in ieder geval altijd ergens een mening over. Die hoeft niet met iedereen overeen te komen of met een andere mening. Ik bedoel, er zijn zat mensen die vragen zich af waarom moet het station er komen. En ik zeg, doe het vooral. Want ik denk dat dat voor de welvaart van een dorp heel erg goed is. Dat is zo'n voorbeeld bijvoorbeeld. Ik heb overal een mening over, maar ik ben er ook keer bij. Ja, ik denk als ik er keer bij ben, dan kan ik net zo goed mee organiseren. Ja, en als de voldoening zeg maar, van het vrijwilligerswerk is als mensen die naar je toe komen en zeggen, potverdikke, dat heb ik mooi gedaan jongens. En daar vind ik het meest tastbare voorbeeld van, hey, in dorp vind ik die bloembekken en die luchtpeulen. Ja. Dat vind ik magnifiek mooi uitzien in de zone. En daar zien een 15 man die verzorgen dat. Ja. Ja, dat is toch prachtig als ze daar dan in de dorp huurt van jongens, fantastisch. Ja. Nou, dat is voldoening. Applaus of nee, complimentje af en toe mee wijs. Nou ja, goed, ik heb het gehuurd, hoor je hier complimenten. Hier, tenminste, als het allemaal goed geregeld is. Neem eens een paar goede eigenschappen op van Monique en een paar minder goede. Van Monique? Ja, van die echtgenote. Ja. Ja, ze is ontzettend zorgzaam. Dus
Nee, maar dat onder de goede eigenschap. Dat is een goede eigenschap, maar daar komt daar wat achteraan. Ze is heel erg zorgzaam en af en toe te zorgzaam. Ja. En dan maakt ze zich echt ook te veel zorgen. Ja. Dat is wel een eigenschap die mijn vrouw wel heeft. Ja, en voor de rest, ja, het klinkt misschien heel cliché, maar ze heeft niet veel slechte eigenschappen. Nou, die zal het vervolgen over Roy Huis. Ja. Poeh. Ik denk, wat ik net zei, ik heb overal een mening over. Ik denk dat dat wel een van de eigenschappen is waar ik aan moet werken. Ik denk dat ik af en toe te erg goed ben. En ik zeg wat ik denk. Dat leed echt veel. Mijn hart leed echt veel op beton. Ja. En ja goed, daar mag ze niet overal vrienden bij natuurlijk. Ja. Maar ja, ze kunnen wel altijd zeggen, we waren in ieder geval eerlijk. Ja, een boodschap moet gebracht worden, maar de verpakking moet goed zijn. En daar denk ik dat Royke Huis nog wel aan moet werken. Niet altijd plaatsboom daar is het, maar gewoon jongens zouden niet zien dat. Eigenlijk is het ook niet altijd om te leren. Hè? Nee, absoluut niet. Nee. Van de Vos en Lottem. Ja, het gaat prima samen. Ja. Dat is wel eens anders geweest. Ik heb ook nog ooit gevoetbald bij GFC en dan als we dan tegen Lottem mochten voetballen, ja, dat was altijd wel de derby, dat gevuld, dat hij zag echt. Meestal kregen we wel ontzettend op als donder van Lottem, want die waren fysiek veel sterker. Maar er zijn ook jaren geweest dat we ervan wonnen. Ja. Maar dat was altijd wel een beetje die spanning, dat vul ze al als ze de parkeerplaats oprees, bij je spreken. Ja, wat prachtig, dat was gewoon mooi. Maar zo, ik heb vooral vanuit de Plaggenhuis veel met de pech te maken gehad. Ja, dat zijn allemaal goede jongens. Dat staat allemaal hetzelfde voor op, die allebei die clubjes lol maken. En jongens, maken er allemaal niet te zwoer. Geniet van het, en dat is echt goed. Want dat is eigenlijk ook wel een beetje de insteek volgens mij van die levensfilosofie. Neem het allemaal met een korrel zout en geniet. Relativeer. Relativeer. Je krijgt een kans en dan ga je toch echt die neus mooi. Ja. Dus maak er dan ook wat van. Ja. Geniet. Ja. En geniet, ja. Het zal nou een beetje minder genieten zien met dit weer. Ja. Op de achtergrond, het regent, het is het wijd. Het bad vol te maken nou. Ja, het bad stroomt dadelijk met weer als we net goed kijken. Als ik wat zou mogen veranderen aan Grubbevos, wat zou je dan veranderen? Ja, er zijn de laatste tijd wat ondernemers bijgekomen, winkeliers zeg maar, en ook weer weggegaan. En dat vind ik ontzettend jammer. Wat zijn daar merkt is dat de nieuwe supermarkt ontzettend veel bezoek trekt. Ik geloof zelfs dat het nou vanuit Gennep een A-locatie is geworden. Maar wat nog meer morgen, daar maak ik mezelf ook wel eens schuldig aan, is dat mensen gewoon meer in het eigen dorp investeren. Ja. Economisch gezien, dus gewoon geld besteden aan de plaatselijke winkeliers, zodat die ook een recht van leven hebben, zou ik maar zeggen, met hun eigen zaak. Dat zou ik wel eens willen veranderen. Dat we in het dorp alles kosten krijgen wat we nodig hebben, wat we nou, nu spreken in Venlo, Bier, Horst, van Rood Panningen gaan halen. Of in die grotere steden. Misschien een hele goede gedachte en een doen voor de toekomst. Wie weet, misschien zit er wel een politieke opdracht in. Wie weet, maar dan mag ik het niet doen. Nee, niks voor mij. Want ik ben er eigenlijk goed. Ik ben ambtenaar. Hoi, dankjewel voor dit gesprek en we zijn er zo ongetwijfeld nog een keer. Ja, gedaan. Dankjewel.